Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs in het kwad. Goedemiddag. Het wetterskip Friesland zit op scherp in verband met de hege wetterstaan. Op verschillende plekken in de provincie binnen kaders verstevigen om het wetter te keren. Ik heb er een speciaal actiecentrum inrichten om het wetter in de gaten te houden. Bij het summeren is deze neetkade online om vast te komen dat het wetter het land opkomt. Rint het bouwlaan onder wetter, dan smoren de gewaaks van de boeren. Juster roen het wetter van de boezem oer het land de polder in. En toen hebben wij actie ondernomen. We hebben een kraan regelen. Dus we hebben het land afskraapt en sadekade op. Het wetterskip Friesland heeft intussen het calamiteitenplan in werking stelt. In het haatkantoor in Ljouwert is een actiecentrum inrichten om de wetterroelijst in kaart te brengen. In de jachthaven van Dokkumenije-Siln wordt de wetterstaan maar de oeren kritieker. Voor de middag is het peil al goed 80 centimeter omheen gaan. De haven is er dan ook al voor een grutpad onderstroept. Dat riegt het skeer van tal van boten die het net on een dreuwende steiger lezen. De waterstand op de Noordzee is op dit moment zo hoog dat het meer niet kan spuien. Dus het gaat boven de steigers uitkomen. En dat betekent gewoon dat ik geen stootwielen meer kan gebruiken. Die komen dan droog te hangen. En er zitten daar ook nog sluisbeugels, die komen dan boven het steiger. En dan blijf ik hangen en dat moet ik niet hebben. Vanwege de onhoudende storm is het de verwachting dat het wetterpeil in Dokkumenije-Siln de komende dagen nog verder omheen gaan zal. De ringen die het artiestvereniging de Geitenfok van Arbekeer op stellen het van het Olympisch Stadion in Amsterdam ben in beslag genomen door de politie. Dat is die in opdracht van het Openbaar Ministerie in Amsterdam. Het Olympisch Stadion het onjef te dienen van het meenemen van de ringen. Ze zorgen er de humor van de artiestenploeg net van in. Het gaat hier wel om een stuk cultureel erfgoed. Hè. Het is een Olympisch Stadion, die ringen hangen er al vanaf de jaren 20. Er is aangifte gedaan. Ondanks dat er duidelijk was dat het hier om een ludieke actie gaat, is de aangifte niet ingetrokken. Het is diefstal en zo zien wij het ook. Nevens het Openbaar Ministerie het de stellerij ik politie inzet kosten. En maar dat betellen worden. Het is nog net bekend dat de artiestenploeg echt vervolgen worden zal. De 4 verdachten van een mishandeling in de Nijesnacht op een voorstreek in Ljouwert worden beschuldigd van poging tot deerslag. De 4 worden 3 voorbijgangers zonder onleiding in de greft. Daarna hebben ze met bakstenen en een fiets bekogelen. Een van hen sprong zelfs in het wetter om de slachtoffers onder wetter te trouwen. De politie kon alle 4 redelijk gauw opsporen. De rechtercommissaris heeft bepaald dat ze alle jaar nog zeker 14 dagen zitten moeten. Het project Lauwershagen op het terrein van het Jet Recruitfabriek Muidenchemie in de Kolmerwaard is van de baan. Er zou daar een zwaar vakantiepark maar werk voor 180 mensen komen. De gemeente Kolmerlaan het liep was geen betrouwen meer dat projectontwikkelaar Fanos de financiering van 100 miljoen euro bij elkaar krijgt. Er is 6 jaar werk aan Lauwershagen. PvdA Tweede Kamerlid Lut Jacobi kreeg het bijzondere visite bij haar huis in Wergeer. Een keppel van 250 skiep kwam bij border collie Amy bij de Politica Del. Hoeder Henry Hoitinga van Appelskeer wil zij Jacobi dankzeggen voor haar werk. Het PvdA-kamerlid had haar bod inspant om de subsidies voor skiepskudders van natuurbeheer te behouden. Hierdoor kunnen de keppels bestaan blijven, als we in de beste mogelijk naar de slacht gaan. Dit is al humor. Nou jongens, zullen we doorriepen gooien? Ik heb in de stal. Ja, dit is natuurlijk wel hartstikke mooi. Kijk wel vaker, hè? Maar dit is natuurlijk wel heel bijzonder, bedankje. En als ik heel eerlijk ben, ik heb me net eens gerealiseerd dat de nood zo heug weer dat ze ons naar de slagbank gaan. Het waren er nog. Joen en vannacht ruint het zo nou en dan stevig. De zuidwestenwind is krachtig rond hut. Aan de kusten op het water westerstwarm. Morgen stormbuien, maar kans op tonger, hagel en tieren, zwieren windstjetten. De zinnen litten op 10 morgen even sjen. Het wordt een graad als njoggen. En dat zag hier deze kwartier. Je kan dadelijk je sjen naar de registratie van de taptool Ljouwert. En ik meld me maar meer Friesnijs aan ze om 6 uur.